Denk eraan, 27 november, Maastricht Katheke Live, Sint-Jan-Kerk Maastricht. Koop je kaarten, nu. Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. En natuurlijk op de vrijdag, 5 uur, zien we er weer met een nieuwe aflevering van de Maastrichtse Katheke. En wie vooraan, want anders vullen ze zich opgelicht. Ah ja, oplichting, ja. Gewoon het toch even hebben. Ja, oplichting. Iedereen kent dat natuurlijk wel. Wat appjes wat ze krijgen. Of zelfs misschien met grotere bedragen. Aan de telefoon krijgen als ze echt dingen, als iemand alleen hebt, moesten dings, dat is degene. Ja. Nou ja, het Maar dat is degene, ja, dat hebben we nog niet met gemaakt. Maar ja, is dat echt zo? Nou ja, ik heb wel inderdaad een aflevering gezien ergens tot ze met stumvervuren was en met AI. Zo, ja. Wel goed iemand zijn stum kunnen al maken. Dus je denkt alsof we een bekende Nederlander alleen hebben. Voor een of ander benefiet weet ik wat. En dat ze dan gewoon een computer onderling hebben. Congolees. Ja. En dan Ja. maar ergens. Ja, maar zo is het wel. En ik had op zich wel een fascinatie vroeger met verborgen camera en drukpakken en weet ik veel wat. Daarom heb ik op YouTube wel eens een serie proberen te maken. En dan vroeg Albertus Stegeman van een aflevering met gemaakt. En dat was wel lachen. Deed hij nog gaat überhaupt? Jazeker. Ja? Ja, Ik ben zeker. wel goed fan van zijn programma's, ja. Ja, dat was echt vet. En vooral tot zo achter scherm een beetje kon zien wie het daar aan toe ging. Ja, wel cool. Nou. En opgelicht. Ben ik echt opgelicht? Ik weet het niet. Maar ja, ik echt opgelicht. Ik heb bijvoorbeeld, dat is al meer dan 10 jaar geleden, denk ik. Hoe lang is de euro nu? Ja, 10 jaar geleden 2003? zeker. Ik wil zeggen, 10 jaar geleden is het zeker. Ik heb een broer afgedraaid. En ja, dat is meer dan 10 jaar geleden. Ik kreeg een envelop aan het einde van de avond. Dus toes. Ik dacht, nou, ik denk, dat briefje, er zat een briefje van 200 in. Ik dacht, maar dat is gewoon niet echt. Ja, kut. Maar ja, goed, prima. Maar toen, de dag daarna, kreeg ik een appje van die persoon. Dan zit, kijk eens even bij die geld. Want ik denk dat er ergens gaat tussen zit, wat er niet tussen huurt. Hadden ze een vriend, die hadden allemaal briefjes gemaakt. Oh, ja. Als cadeau. Mhm. Ergens tussen echte briefjes ingeduid. Ja, en die natuurlijk... Of nu de envelop. Die 20-200'tjes van Marvin erin geduid. Ja, maar ja, dat is is wel. beginneling. Ja. Maar ja, goed, dus dat was... Dus ja, dat is niet echt opgelicht. Mensen familie voelt dat Nee. het is opgelicht. Maar ja, dat gebeurt tegenwoordig natuurlijk heel veel. Kijk, daarom, volgens mij kent ze tegenwoordig ook gaan niet meer met 200, 400 Nee, daar betalen. steren ze dat mee, ja. Dus, Ik vind dat zo triest, oplichting, oprecht. Dan denk ik, dan hebben lui of de heel veel gewerkt, of lui die daar, zeg maar, of de betaalt geen diensten, of lui die er heel veel gewerkt hebben, Ja. en dan gaan ze pensioen leegtrekken of gaat. Ik vind dat zo ja, ontzettend want dat treurig. is wel heel extreem, Ja. inderdaad. Ja. Maar ik vind me bijvoorbeeld ook wel eens opgelicht door lui die in over dingen bij mij toe te doen, bijvoorbeeld. Dan Ja, denk ik Dat echt, is tegenwoordig wel heel heftig, hè. Ja, maar dat is ook omdat ze natuurlijk, als ze denkt van, ik moet iemand hebben voor mij dit te maken, of je hebt het Ja. verstoppen, of... ja, is toch een kut. Dus dan vraag ze Maar naar ik denk airco en dan inderdaad- loopt hij het water van de ganse strand, Ik dat denk een ja. zolder in. Inderdaad wel tot in het stukje verbouwen en tot daar heel veel loesje praktijken gebeuren en tot ze zich juist in de balie moeten liggen wat er niet goed gebeurt. Of ze komen helemaal niet mee. Dat is echt... Ja, maar orde van de zo dag ze in de überhaupt, wereld, als ze gaat hubs, wat zich, die hebben ze dan over, over een airco of zo gaat. Dat zien we al dingen. Als er niet goed gebeurt, dan hebben ze daar echt een naslijp probleem van. Zeker als ze dat niet door een erkend bedrijf liet doen, want dan hebben ze ook denk ik geen poeder om te storen. Als zich dadelijk de ganse hut het water overal Ja, staat. precies. Ja, weet ik die aangelag. Ja, de buurman die had en die is Ja, al bij ons precies. geweest. Ja, Ja. dan hebben ze dus echt... Dus En misschien dat zo voelt zich wel betaald. genijd. Ja. Nee, ja, dus daar voelde ik me wel opgelicht door. Dan denk ik, boah. Maar van de andere kant... Oh ja, ik ben een keer vroeger een auto te koop op Marktplaats gezet. En toen kregen we voor een mailje of een berichtje van... En nou, we willen dat je die ook importeren naar een ander land toe. Exporteren. Exporteren, Ja. sorry. Die wonen het importeren. En toen zeiden we, ja, ze betalen en we moeten dat ergens... ja, weet ik veel. Ik moest hem bij de post afgeven. PostNL. Important. Pakketje erom. Dus er waren een of andere priester uit Congo. Ja, zo gaat. Kenia, en die zou die auto willen kopen. En dat waren een autobussen ook rolstolinkels rijden, zeg maar. Dus die was van mijn oma geweest en bla bla. En die had daar gewoon goed geld voor over. Eigenlijk wat verwouden, wou die meteen gewoon betalen. En wel met een cheque. En Dat wordt niet gedikt natuurlijk. ja, precies. Dus dat
kon hij dan gewoon inleveren, maar dat was dan niet gedekt. Hè. Dus dan stond er wel gaat op of geen handtekening of gaat. En dat hebben we toen gelukkig op het laatste moment wel doorzien. Zeg maar. We hebben met de bank en zo gebeld. Maar dan Even dat te checken. checken, ja. Ja. Nee, dus dan als ze daar intrapt, dan ben je gewoon in een auto kwijt. Ja. En geen cent. en geen cent, weet ze. Dat zou wel heel erg sneu zijn. Ja, ik heb nog niet opgelicht. Ja, ik ben in het graven, maar ik heb me niet echt bedenkt dat ik... Nee, tussen dingen, ik gewoon daten en... Maar die waren... Die Of vrouw... een kerel. Ja. Ja, en tussen met die aan de telefoon hangt. En En een pum-pum. ja, en dat hij op een zei van... ik moet hij weg, wat er gebeurt. En dan hing ze de lijn op. En dan krijgt ze een paar dagen later een appje van... ik lig in het ziekenhuis. Er is een ongeluk gebeurd. Kind ze me even een paar €1000 even maken. Ja, dat hebben ze natuurlijk wel van pap of mam die briefjes die natuurlijk. En dan ben je al wedstrijd niet opgelicht. Ik heb vroeger wel mijn mam een keer Opgelicht. gebeld van als zij de belastingdienst. Dat is dan wel niet eigenlijk opgelicht, maar meer een beetje een prank. Maar daar was ze niet blij mee. Nee, wat zei ze dan? Ja, ik zag Dacht ze van, echt... ik zat boven aan de trap, dat vergeet ik echt niets meer. En mam zat in de keuken, en dus die had niet meteen door. Dus ik belde, goedemiddag, belastingdienst. Tot er nog een nota open stond van weet ik wie veel. Ja, weet je, en dan maak ze altijd ergens, maar dat ken niet, en dit en dat. Dus dan maak ze al in paniek. Dus ja, het is niet dat ik iemand heb opgelicht, maar wie, ja. Dat is wel lachen. Dat was vroeger nog. Ik deed dat vroeger ook niet. Echt van dit telefoonterreur. Ja. Ja, echt Pizza's leuk. bestellen bij de overburen. Ja, zo gek, bij ja. de overburen. Ja. En dan met z'n tweeën zo achter de hoed. Ja, en die bezuren. Ja, 20 pizza's voor de deur. Ja, dat is overdreven. 4 pizza's laten leveren. Of vroeger had ze ook met een horloge, had ze vroeger zo'n Casio of wat was dat? Ja, dat kostte de tv's. met Ja. bediening. Ah ja, ja. precies, ja. Of met een universele afstand. Of bij Center Park, het ja. huisje neven, de tv-zender veranderen. Ja. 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 En En dan- dat is niet oplichten. Nee, dat is Nee, zeker op lange na niet dat is wel oplichten. Maar grappig. Maar dan opbellen, hey, met Jasper van Essent. Met Jasper? Nee, grapje met Kenneth. Ja, Ja. grappig. Maar oplichten, nee, ja, ik denk dat ik dat nu En gelukkig, godzijdank. Opgelucht ben ik wel. Opgelucht. €400 verliezen aan een oplichter. Of je zoekgeschiedenis wordt openbaar gemaakt. Nou, maak mijn zoekgeschiedenis maar openbaar. Wat Ja. Oetseps opgezocht. Of Mag allemaal. Ja? Dus niks raars. Nou, niet. Ga ik ze maar opzoeken. Ja, allemaal Dus, ooit. ja, dus niks moet ik me verschamen in ieder geval. Nee, oké. Ja, dat zal misschien... Maar die lat ligt er wel heel erg hoog, hè. Tot ze de Oets een keer gaan samen. Denk je dat hij snel schaam of niet? Nee, helemaal niet. Nee, maar ik denk dat mijn zoekgeschiedenis... Nee. Ik denk, in al die jaren dat ik internet gebruik, dan zou ik niet ergens geëxposed worden met mijn zoekgeschiedenis. Nee. Dich? Nee, ik zou niet weten Nee. wie zo. Dus, Ik heb echt niet opgezocht wie geen leak moet verbergen of zo. Dus ja, ik zou me niet ergens kunnen bedenken. Nou, dat liek ze me gewoon niet de persoon van. Nee, maar ja. Liegen. Dat was. Ja, dich, een zoekgeschiedenis, dat zijn Nee, echt gekke en, dingen in. Ja. Nee. Dat zal zeker een keer een oetsheet van Jet zien. Ja. Maar nee, het gaat heel raar of zo. Nee. Nee, misschien is het niet wat voor iedereen te lezen valt. Zeg maar, ik zou niet tegen iedereen... ja, nee, tot echt geschokt is, maar daar hoeft niemand de belastingdingen of... Nee. Maar en dat even gewoon- opgelicht, ja, dat hebben ze natuurlijk ook dat balletje en Ja. die dingen. Dat zijn natuurlijk wel, hè. Daar heb ik Maar wel op eens een van... kermis, dan stieg ze in een stek, moest blijven hangen. En, of dat rijden, dan moest ze of met een trapje moest ze €400 pakken. Ah, ja, hoe is dat? Moest ze- Ja, dat is natuurlijk ook oplichten. Ja, maar, zeker. maar denk je echt dat je dat wint? Zit je daar een beetje naïef in? Nee. Nee? Nee. Ik sta er van iemand... Maar ook met op de kermis zo'n dingen winnen met een griepdingen zo allemaal. Dat is ook allemaal gemanipuleerd. ja. Maar dat balletje, ik heb de hun dat vroeger, de kinderen, ik zal wel eens wat te zien, zeg maar, als ze dan ergens was, ze zag van, dat ze dus precies, lui die helemaal enthousiast weer, van, oh, weer gaat gewonnen, weer gaat gewonnen. En uiteindelijk erbij, huren die ja. allemaal Ja, erbij, weet je Ja, wel. ja. Dat vind ik altijd wel, ik vind dat wel, om op afstand van naar te kijken, wel Leuk. fascinerend, Ja. zeg maar, hè, om te zien wie dat... Maar die doen dat wel snel, ja. Want op een gegeven moment ligt Zeker. dat... Dan doen ze meestal van die halve eerappeltjes, hè. ja, En dan zo, ja, hup, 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 ja, maar dan ligt dat belke zus nog onder de handen leggen en dan dat er hem even zo, hup, dat je zo, van, oh, veel trop, en dan denk ze, ja, dit is het. Dan zit er, ja, wat zit Maar zeker jij aan zou hem. het wel echt kennen. Ik heb het trouwens gezien, ja, je kent het met spekjes. Ah ja, Ja, met spekjes dat met heel Nino, wat. ja. Hup. En op een gegeven moment heet Altijd Lino... verkeerd. Lino heet 2 spekjes, maar Kenneth heet geen. En dan kunnen we het allerschoonste van het filmpje. Dat Kenneth zegt, en papa heet nog geen. En dan zegt Lino, ja, maar ik heb er 2.
Hey, papa ook, ja. Ja. Ja, dat is Schattig. top. Ja. Vond ik echt top. Maar Ja, ik de vind heel leeftijd zo- heet dat wel van mij. Maar zo lacht zich nu zo haal. En op het laatste kreeg je ook een poet. Dat ze krijgen een poet. Ja, vond ik een heel mooi Leuk, hè? filmpje. Ja, dat is leuke filmpjes. Zeker om te bewaren. Want Ja. ik kreeg vandaag de vraag of ik nog filmpjes had van toen deden een 2, 3, 4 jaar was. Want hij was voor Schalke het gewoon editen. Dus ik ja, die heb ik wel. Maar toen bestond nog geen cloud. Dus dan moet ik op een L7 gewoon terugzoeken. Dus in de cloud ging ik terug tot 2014 geloof ik. Ja, daar had er al niks aan. Ja, gewoon was maar- alles op de cloud? Ja, op de in iCloud. Dropbox. Oh, Dropbox? Ja. Oké. Dus daar heb ik heel veel in staan. Ja, ik wou je zeggen, want dat, hoeveel geheugen heb zich aan? Was dat 2 terabyte? Ik heb geloof ik. ook 2 terabyte in mijn Dropbox zitten, ja. En dat zit 500 giga op of zo. Of weet ik veel wat ik gebruik dan. Ja, precies, dat is fijn. Maar dat is gewoon zo'n pakket wat ze toen... En toen kreeg ze voor dat geld kreeg ze 2 terabyte. Ja, Ja, precies. dat is Nu fair. betaal ik €9 per maand voor mijn Dropbox. Ja, ik dan één keer per jaar. Dat is goedkoop. Ja. Nee, Oké. maar dus die filmpjes, dat is zeker goud weer. Maar oplichting, ja. En casino, zit je dat dus ook helemaal niet van? Ik wil niet zeggen dat Ja, het vind ik wel oplichting leuk. is, Ja, maar... maar dat dan misschien één keer in de 5 jaar. Ja, precies. En dan neem ik Maar die heeft al wel goed gespaard. Dan neemt ze Ja. €250 met en dan om 250. En dan heb je de ganse avond eten en drinken. Ja, en ik nu maar even gaat. En dan zeg ik zo, als dit op is, dan is de avond nog gewoon voorbij. Maar ik deed dat vroeger bij de Valkenier, hè. Dan deed ik Ja, altijd die die kwartjes. zevenmuntjes, ja. Maar alles wat veel, dan neem ik mijn thuis. Want dan dacht ik, dat heb ik verdiend. Ja. Dat is Dat vond natuurlijk ik iets, leuk. hè. Tuurlijk Ja, niet. nee. Maar dat was toen wel een leuk, hè. Maar Ja, die zeven dingen opgelicht. op de kermis. En... Ja. Ja, maar dat zijn allemaal dingen. Dat is leuk om te doen. Maar uiteindelijk wat krijg je een paar kaarten met Ja, dan gebloedde doe je of het een dan, aansteken. Ja. Nou ja. Of de kogel met een tatoeage. Ja, dat en Of zo'n dat. knakpistool gestoken vind ik. Ja. Of ze een slime wat tegen de roetgoes. Maps op, en dan weer terug des. En dan Ja. denk je, nou ja, dat was dus €55. Ja, precies. Ja, dat slime. is natuurlijk wel opgelicht. Ja. Ook Wel een eigenlijk. keer gaat gewonnen. Weet je nog wel op Wat de heeft ze gewonnen? Foire en Luik. Dat was een griepa. Moeilijk is op de En vaar. dan hadden ze vroeger had ze dus de, zeg maar de USB MP3-spelers. Maar op een gegeven moment kwamen dan die kastjes uit met dat LCD-schermpje. En dan kosten ze ook de nummers zien. Zeg Een maar. PV-speler. De iPod, ja, maar dat was daar zeg maar de AliExpress. Ja, versie. ja. En op een gegeven moment had ik die. Hup, en daar was ik wel blij met. Dat was chic. Ik denk ook Kumper. Nee, ja, dat was, het kan ook gewoon een keer niet shockend zien. Hè? Ja, je had ik gewonnen. In de Kumper. De AliExpress, muziek van Ali B erop. Had gekend. Maar... Oh, nog het op zo'n- Oh, Dat staat staat, er ja, op? dat staat op wat is de domste manier hoe je bent opgelegd. Ja. Maar ik vind me eens als ik hij zit, denk ik, ik ben er toch weer in getrapt. Ja, dat heb ik nu eigenlijk al een beetje. Ja. Nee, ja, de domste manier voor opgelicht, ja. Vertrouwen in lui. Wat dan niet zo is. Ja, Oh ja. ja. God, op hoeveel minuten zetten we? Ja, nee, ik denk dat we daar een rondje moeten maken. Hè. Of ronden, denk ik. Ja. Ja, ik denk dat we wel 2 ongeveer minuten, op 2 minuten Oh. zitten. Ja, dat kan nog Nee, wel. maar ja, kijk, maar dat is natuurlijk wel opgelicht worden door vriend, familie. Dat is natuurlijk wel heel pijnlijk. Hè? Mhm. Sommigen hebben daar een henneken aan en die kunnen dat gewoon doen. Hè. Ja, maar ja, dat is toch een Kunst beetje dan weg. illegaal. Ja. Ik hem altijd doet. Ja. En links of rechtsom, dingen als iemand opliegt, moedwillig. Een van de beste vrienden en het komt goed dat ze er zelf meer problemen van ondervindt als degene wat ze opgelicht hebt. Ja. Hè. Dit is altijd... Ja, uiteindelijk Dus, komt de boemerang altijd terug. Hè. Daarom. En, dus ja. Gisteren was ik Kees van de Spek en een vrouw. Nee, Wat- zeg nog, want je moet hem nog kijken. Ah. Maar die gaat op een gegeven moment doet, die vrouw. En op het laatste. Dat is zeg maar het... nee, oké. dat grapje. Nee. Maar mag je niet zeggen. Nee, je moet hem nog kijken. Oké. Van die vrouw, zeg maar, wat... hebben ze hem dit seizoen al gekeken? De eerste 2 heb ik gezien. Ja, dan is een vrouw met 2 kinderen. En die man gaat op een gegeven moment naar Spanje, geloof Hebben we ik. niet gezien. Spanje, Mexico. Hebben we niet gezien. Oké. En die man in Spanje heeft er ook niet gezien, dus dan moeten we nog 2 terugkijken. Nee, dat was één aflevering. Maar op een gegeven moment... Dat is gewoon de context van de is... weken. Op een gegeven moment wist hij niet tot hem 2,5 miljoen schuld had. 2,5 miljoen. En dat weet ze niet. We allemaal witwassen, we allemaal gefraudeerd. En een grote teringzooi. Ja, dan ben je toch gewoon echt een slecht mens. Ja. Als ze dat gewoon Maar al kind... gaat het om €10.000. Gewoon als zich iemand moedwillig opliegt, dan boeit dat geld op een gegeven moment niet meer. Nou ja, Dus gewoon, als je iemand moedwillig de drag in Duits, dan is het gewoon Ja. klaar, toch?
Ja. Wat een serieus onderwerp. Hoor. Echt, ja? Serieus gesprek. Het wordt steeds serieuzer. Heavy En dan kunnen de eigenlijk, lui natuurlijk niet waarderen. Maar ja, af en toe, dit is allemaal pieken en dalen. We moeten ook af en toe gewoon eens zelf bloed geven. hè? Ja, en we moeten inderdaad een beetje ook toewerken. Dus zelf bloed geven. Broed We geven. moeten een beetje toewerken ook naar de live Maar podcast. daar hoeven we niet serieus mee. Nee, gek. Nee, daar wordt wordt het feest. Nee, ja. maar dan Daar- moeten we naar toewerken. Dus we moeten nu weer een beetje het serieuze stukje hebben voor een beetje. En dan daar gewoon vandaag weer lekker. En de chique onderwerpen hebben we natuurlijk bewaard voor Daan. 27 november. 27 In de november. Sint-Janskerk in Maastricht. Ja, Kom je tickets, keertjes, want het gaat snel en op is op. En ja, dan of ze zijn al uitverkocht, ja, als die aflevering online komt. Ja, dan Zou dat zien? Zoveel paar honderd tickets gewoon verkopen. Ik heb geen idee. Ik heb gehoord dat de redactie al zorgt voor zeker 100 man. Ja? Actie-redactie, ja. Goed, jongens, koppig kaarten. Link staat hij bij. Of als je dat niet vindt, dan staat het op zijn socials. Op in En Haven op zijn Instagram zet er ook denk ik wel... Schick eens een DM, Maastrichtse teken. Ja. Ken ook toch. tot de volgende keer. Hoi, hoi.